Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Klasjeneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Jos Menne uit Wiert, die van jongs af aan met muziek opgegroeid is en de focus ging leggen op de ontwikkeling van zijn zangstem. Na enkele audities wordt hij gevraagd als leadzanger van de Limburgse happy metal band Sinatra. En dat was voor de 18-jarige Menne de aftrap voor wereldwijd succes. Toen ging het eigenlijk ineens heel erg snel. Toen stond ik als verlegen manneke ineens in de Wisseloord Studio's aan de bar met Def Leppard. En ik ga echt zoiets van, oké. Ik wist eigenlijk niet wat ik moest zeggen. Love Loneliness, dat wordt gelanceerd en dat wordt eigenlijk ook gelijk opgepakt door de radio. En ja, dat kwam in de top 40. En toen ging het allemaal heel snel. We wisten zo'n in ieder televisieprogramma hoe bandjes optrooien, daar zaten wij ook in. Zijn we een maand lang met David Lee Roth op tour geweest, door heel Europa. Ja, dat was natuurlijk fantastisch. Dat is eigenlijk wat je als muzikant wilt. Op reis en overal er denken en laten kijken. Dat is fantastisch. Ja, in Zuid-Amerika hadden wij echt op een gegeven moment wordt een securitybedrijf ingevlogen die ons moesten bewaken. Dat was best wel heftig eigenlijk. Maar dat was echt nodig, want die mensen die trokken nog de kleren van hun leven af. En dat was in Azië, was allemaal beleefd. Terwijl dat uiteindelijk de rode draad is, dat ze hun muziek geweldig vingen en dat ze waarderen dat je er komt. Ja, dat was natuurlijk hetzelfde. There's a place for us, somewhere a place for us. Wat ik belangrijk vind is dat er veel energie in zit. En de muziek, de metal muziek, die had dat. En ik vond sowieso ook het zingen in een metalband, ja, dat wordt toch wel een beetje, ja, wie mocht dat zeggen? Dat was toch wel spierballenmuziek, zou ik maar zeggen, en hoe dan overher gegalderd wordt. En ik vond dat het ook heel veel knipoog had naar klassieke zangers. Dat bombastische. De rockmuzieklandschap, dat veranderde helemaal. De melodische rock, dat was niet meer in. En toen was de grunge, bands wie Pearl Jam en aanverwanten, die beheersen de hitparades. En toen kreeg Sinatra het heel erg moeilijk. En dat was voor mij toen ook een moment dat ik denk van, nu ga ik wieter. In het hoes van het doet hij de duivel zijn fietsje. Als symbool van het kwaad voor de aard van het biesje. Hij wordt de hel gewoeld te veel. Muziek maken is bij mij natuurlijk ook altijd werkgerelateerd geweest, want dan moet je rekeningen mij betalen, zou ik maar zeggen. En mijn muziek maken in de vastenavond is altijd mijn hobby geweest. Zo heb ik er altijd tegenaan gekeken. Het moet leuk zijn en het moet vooral nergens over gaan. Bij de Zoepkoel is ook een beetje datzelfde gevoel.
dat er duizenden mensen voor ernaast stonden en die dan een liedje mee zingen. Dat is ook fantastisch. Ook al is dat dan cupkepin. Gewoon een eenvoudig liedje wat in de kroeg ontstaan is. En wat dan doorgebracht wordt. En ja, dan voel ik me de entertainer. En dan maakt het me niet uit of het vastenavond muziek is. Maar voor een groot publiek en die dan mij trekken, ja, dat vind ik fantastisch. Onder de peren, door kunnen ze lekker kussen. Onder de perenboom, door schijnt zo'n schoenen om. Einde met de jas aan, dat was eigenlijk ook. Daar wonnen we het Liedjesfestival in Weert mee. Maar het was eigenlijk, had je weer zoiets van, dat giet moet geen hoge ogen goezen, zal ik maar zeggen. Dus voor ons was het voor de lol ook dat we daar aan meededen en we liners kapot hebben gewonnen. Moet je dan een hoes en pak je een jas, is het niet zo gedaan. Want de rest niet vindt, het is nog lang geen tijd. En ze blijven vurig staan en zeggen, doet je heen nog einde. Doet je heen nog einde met de jas aan. Doet je heen nog einde. Doet je heen nog einde met de jas aan. Als ik om me herkijk en ik zie wat andere vastenavondartiesten doen, dan vroeg ik me ook wel eens af van, neem je jezelf niet te serieus. Want er moet een LVK gewonnen worden, er moet een liedje worden, dat moet weer helemaal voor het LVK zo klinken en zo. En dan denk ik van ja, dan zie je, dan voert voor mijn gevoel de ratio het boven toe. En dan vroeg ik me af of dat je dan ook wel een schoon vastenavondliedje schrijft. Want ik denk dat dat van binnen moet komen en juist de spontane ideeën het leukste zijn en niet van, ja, wat zou de jury van dit vingen of van dat vingen. Ja. Vastelovend, dit is de titel van het gebeuren. Vastelovend, geef het leven kleur. Het maakt je vast, kies iets van koken door. Los. Vastelovend. En hoe ik eigenlijk tevreden over ben, is dat ik nog steeds bezig kan zijn met het maken van muziek en met het creëren van nieuwe dingen. Dat ik heb voor mezelf een situatie gecreëerd in mijn leven dat ik dat nog steeds iedere dag kan doen. Ja, en dat maakt me wel super gelukkig, dat dat mogelijk is. Ik hoef niet nog een baas voor iets te doen om de muziek erbij te doen, zal ik maar zeggen. Ik kan er gewoon de hele dag mee bezig zijn en dat is fijn. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.